Hoe binnen dieken? Wij zorgen ervoor dat ze beginbaar zijn. Maar ze winnen van de morgen wel strieën mee. Ja, ijs, sneeuw. Maar nou snijdt het net meer. Valt het dan daar of? Nou ja, we gaan nog steeds snijden. Want we sneeuwen wat van het blauwen aankomt. Dat gaat er niet goed. Dus ja, daar hebben we wel hinder van. En best al heel betiet op paard? Van de morgen 4 uur denk ik ben we druk. Ja, ja dan ben we voor de spits op. Hoop je, dan kan die het mooi inrijden. En dan ja, hoop je dat we het al hier wat onder controle hebben. En is iedereen onderwijs, de hele gemeen? Al het materiaal werd een boord van kennen en werd zout op kennen, dat is onderwijs. Ja, dat hebben we erbij. Dus het zal nog wel even trokken hier? Het gaat nog even terug. We gaan al wat te kwaad om zout. We zijn nu alleen aan het straaien of aan het scoren. Het zout is wat op. Want ja, dat is net aan te slepen natuurlijk met dit baan.